Ik sta hier bij een prachtige tropische boom. En ik wilde nog even kort stilstaan bij het willen, weten, kunnen en durven. Want willen, weten, kunnen en durven zijn vier werkwoorden die daadkracht bevorderen. En vaak zeggen mensen, ja, wil ik niet. Heb ik geen zin in. Of ik wil geen ondernemer worden. Of ik wil niet met de trein reizen. Of ik wil die relatie niet uitmaken. Maar vaak bedoelen ze eigenlijk, ik durf het niet. Ik heb jarenlang gezegd, toen ik nog in loondienst was, van ik zou graag mijn eigen bedrijf beginnen. Maar ik deed het niet. Totdat ik uiteindelijk ontslagen werd. En toen mijn leaseauto ingeleverd heb, mijn vriendin bij me wegliep en ik mijn huis te koop moest zetten. Toen pas had ik het lef om die stap te nemen naar het ondernemerschap. En te zeggen, ja, dat ga ik gewoon doen. Ik wil het wel. Dus het was, enerzijds was er natuurlijk wel wilskracht nodig, maar het was vooral het gebrek aan lef dat ik had om die stap te nemen. Want ik had een goede baan op zich, ik had lekker salaris, mooie auto, leuk huis, leuke vriendin. En dat viel allemaal weg. En dat is zo bevrijdend als het allemaal wegvalt, want dan heb je in één keer een stuk meer lef. Dus denk eens bij jezelf na wanneer jij voor het laatst een besluit nam en zei, ja, dat wil ik niet. Terwijl je eigenlijk bedoelde, dat durf ik niet. Want niemand houdt ervan om een bange poeper te zijn.